Ja, genoeg verschillende smaken. Jij hebt eentje in je hand. Dat is de populairste. Wat is het precies? Dit is de karamel zeezoutpepernoot. En dat is by far de meest populaire kruidnoot van dit jaar. En van vorig jaar en van het jaar daarvoor. Dus de topper. En waar moet ik dan aan denken? Hoeveel pakjes gaan jullie doorheen? Nou, exacte aantallen weet ik zo niet te noemen. We zijn natuurlijk net open. Maar landelijk gezien is de productie moeilijk bij te benen. Er liggen nu nog genoeg. Waarom spreekt deze smaak zo aan? Ja, ik denk dat het ook een beetje voorkomt uit het succes van de chocoladevariant, hè, die we allemaal wel kennen, van Tony. Daar is ook karamel zeezout de topper en ik denk dat ze doorvertaalt in de kruidnoot ook. Het is ook gewoon een hele lekkere. Ik bedoel, maar ja, welke niet? Hè? Maar je zou zeggen, jullie hebben hier zoveel smaken, om dan de meest, om het maar oneerbiedig te zeggen, standaard smaak te kiezen. Snap je dat als verkoper? Ik snap dat zeker en daar proberen mensen ook op andere smaken te brengen. Dit jaar een nieuwe smaak als een drop. En mensen kijken drop pepernoot, maar uiteindelijk is het gewoon een hele lekkere pepernoot. En dat probeer je natuurlijk al mee te geven. Want ik zag daar, als we daar even naartoe lopen, Werelds staan. En daar zag ik nogal wat smaken staan die mij niet heel erg pepernotig overkomen. Wat hebben jullie hier? Nee, ik pak er nu even 3. Dat is de sweet chili, de ras el hanout en de serundeng. Dat noemen we onze wereldse pepernoten. Fantastisch ook bij een borrel. Het is een hartige pepernoot. Met een kruidje erin. De sweet chili doet zijn naam echt eer aan. Er zit echt een chili smaakje ook aan. Dat zijn echt hele lekkere noten om bij een borrel te eten. En dan zie ik ook een verschil, want dit ziet eruit als een gewone pepernoot. Ja. Die andere, daar zit een laagje omheen. Hoe worden ze eigenlijk gemaakt? De basis is gewoon een normale kruidnoot. En die kruiden wordt gechocolateerd. En daarop komt de smaak. Dus een zure mat pepernoot, daar zit altijd chocola onder. Maar dat proef je niet zo. Maar dat is om die pepernoot beter van smaak te laten worden. Een zure mat pepernoot? Ja, absoluut. Ja. En daar is een markt voor? Je trekt het goede formaat erop bij, hoor. Ja. Hey, daar hebben we ook. Ga ik je zo laten proeven. Doe even na het interview, want anders dan denk ik dat je helemaal raar gaat kijken en zo. Okay. Het is op film een beetje raar. Dat moet niet. Het is echt heel lekker. Heel lekker. En wat is je eigen favoriet eigenlijk? Ik ben helemaal gek van kaneel. Dus ik zeg dan terug voor kaneel. Klinkt ook heel standaard. Niet een van de extreme smaken. Nee, klopt. Maar ik vind drop ook wel heel erg lekker. Nu zitten jullie in Leeuwarden, een van de 40 pepernotenfabriekwinkels in Nederland. Hoe vergelijkt Leeuwarden eigenlijk met de rest? In welk opzicht bedoel je dat? Ja, qua mensen die binnenkomen, qua verkoop, qua smaken misschien. Oké. Nou, dat klinkt een beetje heel raar misschien. Dat is niet negatief bedoeld, maar Leeuwarden moet even de kat uit de boom kijken. Want waar we in de andere winkels echt om 10:15 de hut vol hadden, is dat hier nog even niet het geval. Maar dat komt vanzelf. En tot wanneer zijn jullie hier eigenlijk? Wij zijn zeker tot Sinterklaas zijn met de pepernoten. Daarna weten we niet precies hoe het gaat lopen. Wij zijn in ieder geval hier tot eind van het jaar. We gaan na de pepernoot nog wat anders hier in dit pand doen. Maar tot aan Sinterklaas sowieso volop pepernoten. In allerlei verschillende smaken, 50 dit jaar. En nu is er wel vaak commentaar van, moet het al zo vroeg met de pepernoten? Horen jullie dat ook wel? Ik heb zelf een achtergrond 20 jaar in de supermarkt. En bij mij was het altijd zo, eerste week in september gaan de kruidnoten de winkel in. We zijn nu in oktober, dus... Het is laat eigenlijk. Die dingen moet je het hele jaar door eten. En nu is jullie voordeel, Sinterklaas komt in Friesland aan. Ja, klopt. In Dokkum dit jaar. Ja, heel mooi. Verwacht je daar nog een voordeel uit te halen? We zijn bezig om een Dokkum-winkel te gaan openen. Dat is niet gelukt. In die zin dat we dat niet helemaal goed aandurfden. Dus ja, natuurlijk hoop je dat Leeuwarden ook culturele hoofdstad van het jaar. Dus ik merk vanochtend dat er veel mensen uit het westen van het land ook in Leeuwarden zijn. Dan wil je natuurlijk allemaal naar de kruidnoten te helpen. Ja. Nu was er al een pepernotenwinkel in 2015, vorig jaar niet. Dit jaar weer wel. Hoe kan het dat er een gat tussen zat? Vorig jaar was het voor Van Delft, die toen alles zelf heel moeilijk om hier op pand te krijgen. Dat was op een gegeven moment zoiets, oké, we hebben er 18, hier gaan we het mee doen. En mijn compagnon Gerry en ik zijn er volop ingedoken. Wij moesten en zouden hier gewoon een winkel openen. Omdat twee jaar geleden ook een succes was. En het leuke is, we zaten pal hiernaast, waar nu Nin in zit. Dus jullie weten wat hier de aanloop een beetje is in deze straat? Wij weten wat we kunnen verwachten. Ja. En het is een heel mooi pand. Wat zat hier eerst? Nou, dat is ook wel leuk. Ook met iets met een fabriek, maar dan met schoenfabriek. Die zat hierin. Van de schoenfabriek naar de pepernotenfabriek? Precies. Het was even een paar dingetjes van de muur af, van de raam afkrabben en peper erop zetten en klaar ben je. Ja. Ja. Nou, het loopt aardig door. Het is vandaag de eerste dag. Heb je nog iets speciaals op de eerste dag? Nou, eigenlijk niet alleen de eerste dag, want dat doen we eigenlijk altijd. Bij aanschaf van 3 zakjes naar keuze uit onze stellingen krijg je een zakje van 200 gram naturel kruidnoten erbij. En dat doen we gewoon altijd. Vervelend om dat alleen maar de eerste dag te doen, dat vind ik niet zo heel klantvriendelijk. En voor jezelf, op welk moment word je moe van de pepernoten? Heb je genoeg pepernoten gehad? Nou, niet. Nee, valt mee? Nee, wat ik net ook zei, eigenlijk kun je deze kruidnoten het hele jaar door eten. In Amsterdam hebben we ook een winkel die permanent open is. Dat is ook wel een beetje het doel, dat we meer van dat soort winkels kunnen krijgen. Want dit is gewoon een lekker tussendoortje. Het is gewoon een koekje.